18 oktober, 70 jaar vrijheid. Burgemeester treedt streng op. Het is vandaag 26 september. Dit is het Peel en Maas Journaal. Peel en Maas TV ging langs bij burgemeester Hans Gillissen om hem te vragen over onder andere 70 jaar bevrijding, de portefeuilleverdeling en zijn rol als burgemeester. Het is een tijd geleden volgens mij dat ik hier heb gezeten met u. Ja. Maar, enkele maanden geleden denk ik. Zoiets zal het wel zijn geweest. En ditmaal een beetje in een andere opzet. Eerst hadden we vragen van de mensen uit Venray. Maar dit keer heb ik wat vragen bedacht voor u. En ik wil het allereerst met u hebben over de bevrijding. 70 jaar bevrijding wordt dit jaar hier gevierd in Venray. 18 oktober, allerlei dingen die dan op het programma staat. Hoe belangrijk is het dat wij daar 70 jaar later nog zoveel aandacht aan besteden? Nou, dat is net zo belangrijk als het 65 jaar geleden was, denk ik. En misschien nog wel veel belangrijker, want kijk om je heen. En je ziet hoe waardevol toch het fenomeen van vrijheid en het niet aanwezig zijn van oorlog, hoe belangrijk dat is. Dus ik vind het juist heel erg goed om dit soort momenten van bezinning in te lassen. Dus ik sta er helemaal achter. Denkt u dat het een beetje leeft in Venray? Ja, dat denk ik wel. Als ik bijvoorbeeld zie hoeveel mensen er bijvoorbeeld aanwezig waren afgelopen zondag op het Britse Oorlogskerkhof, ja, dan zie ik toch dat het wel een levend onderwerp is. En dat ook jeugdige mensen die de oorlog niet hebben meegemaakt, daar ben ik er zelf ook eentje van, dat die het thema wel heel erg belangrijk vinden. En vindt u het niet wellicht wat dubbel, nu we eigenlijk bijvoorbeeld net in oorlog zijn, nu tegen ISIS, hè? Op meerdere plekken in de wereld op dit moment behoorlijke oorlogen, dat wij hier dan een bevrijding aan het vieren zijn? Ja, wij vieren niet alleen bevrijding. Ik zou het iets anders willen formuleren. Wij vieren dat wij hier al 70 jaar vrij zijn. Dat is toch even iets ruimer geformuleerd. En we vieren dus dat we ons bevoorrecht voelen. En dat we ons bewust moeten zijn, dat hoort er dan ook bij, dat lang niet overal dat zo is. Dus het draagt juist bij aan het besef waar u ook toe uitdaagt, van het voelt wel dubbel. Nou, als we dat allemaal zo voelen, dan is dat ook al winst. Dus laat het maar dubbel voelen, dat is heel waardevol. Ja. Een tweede onderwerp waar ik het vandaag met u over wil hebben is over uw rol in de raadsvergadering. Nou, dinsdag was een lange raadsvergadering en u bent daar dan als voorzitter van de vergadering. Afgelopen dinsdag was u behoorlijk dominant aanwezig. Waarom was dat? Nou, dominant aanwezig, laat ik zeggen streng. Ja, streng. Dus in de tijd gezien heb ik niet zoveel gezegd. Ik was wat streng. Als voorzitter heb je een aantal dingen in de gaten te houden. En als een discussie zich erg lang aanhoudt, en dat was ook al de derde keer dat we erover spraken, en toen ik die hele strenge opmerking, althans in de ogen van een groot aantal mensen, maakte, toen was het ook al, ik heb toen niet de horloge erbij gehad, maar was het ook al erg laat. En je moet ook op enig moment onder ogen zien dat alles wat er dan nog wordt uitgewisseld, dan moet je de vraag stellen, voegt dat nog iets toe aan alles wat er al is gezegd? En dan maak je als voorzitter een afweging. Zo is het gegaan. In zijn algemeenheid zijn er natuurlijk wel dingen waar je heel alert op moet zijn. Ik ben daar doorgaans ook wat ruimhartiger in. Dus naar eer en geweten heb ik toen daar toch in geprobeerd om de afloop dichterbij te brengen. Maar daarna werd een motie van wantrouwen dan ingediend vanuit de VVD en SP. Ja. Eigenlijk ook mede omdat dan geen vragen werden beantwoord. En dat hield u eigenlijk tegen. Heeft u dan niet eigenlijk daarmee die motie in de hand gewerkt? Ja, dat is altijd speculeren. Misschien is dat zo. Misschien ook niet. Dat weet je nooit met volle zekerheid te zeggen. Dus ik vind het wat moeilijk om daarover te speculeren. Maar als dat zo is, dan kunnen we dat niet meer anders doen. Dan is dat een ingecalculeerde effect dat je zou hebben kunnen genereren. Maar dat blijft natuurlijk heel moeilijk om daar precies van te weten hoe het zou zijn gelopen als. Er zijn verschillende scenario's dan denkbaar. En ook nog even over de vergadering. Nou, er waren behoorlijk wat schorsingen. Dat is wel vaker. Want het was nu bijna 1,5 uur in totaal. Een behoorlijk lange tijd. Je hebt dat opgemeten. Ja, 85 minuten om precies te zijn. En dan vraag ik me af, er is ook behoorlijk wat publiek aanwezig tijdens zo'n vergadering. Wat best wel misschien fijn is, lijkt mij, hè? Dicht bij de burger.
Kan dat dan niet anders? Want zo'n publiek zit dan ook 85 minuten lang te wachten en de vergadering gaat dan blijkbaar vooral achter de coulissen verder. Is dat geen mogelijkheid dat dat anders kan? Nou, in dit geval, want zo erg als we het dinsdag zagen, hebben we het natuurlijk nog niet zo vaak gezien. Hè? In dit geval denk ik niet dat het anders had kunnen. Je moet ook politici de mogelijkheid geven om buiten de orde van de vergadering met elkaar overleg te voeren over hoe de rest van de vergadering zij zich naar elkaar toe willen opstellen. Die ruimte moet je hen wel bieden. Zeker bij zo'n onderwerp als dit. En dan kan het inderdaad gebeuren dat iemand schorsing vraagt gedurende 5 minuten en dat blijkt dan een kwartier te worden. Dan kun je, vind ik, niet als voorzitter zeggen, ja, 5 minuten is 5 minuten, komt hij maar gauw terug. Dan vind ik dat je het politieke handwerk ook tekort doet. Dat moet wel zijn beslag kunnen krijgen. Maar als een schorsing van 10 minuten aan wordt gevraagd en die duurt uiteindelijk 40 minuten, Ja. Kunt u dan niet als voorzitter op een gegeven moment door het microfoontje roepen, na 20 minuten zijn we er een beetje uit, iedereen? Ja, dat kun je doen. Maar ja, dan zie je dat die schorsing toch zijn werk doet. En dan stoor je toch, vind ik, het politieke beraad dat kennelijk toch belangrijk gevonden wordt om verder tot besluitvorming te komen. En dat vond ik hoop dat iedereen dat begrijpt, ook belangrijk dat we die besluitvorming zouden kunnen genereren. Dan vind ik dat je die ruimte moet geven. Als dat zo straks iedere maand gaat in de raadsvergadering, ja, dan kan ik me voorstellen dat we ook eens moeten nadenken over hoe je dat op een ordentelijke manier beter kunt regelen. Want ik snap heel goed dat iemand die op de tribune zit, en dan de helft van de tijd tegen lege raadstoelen aankijkt, of wat bewegende mensen. Ja, dat is inderdaad dat zal niet de bedoeling zijn. Maar laten we met elkaar ter geruststelling vaststellen dat dit wel een uitzonderlijke situatie was. Duidelijk. En tot slot wil ik nog 1 onderwerp aanhalen en dat gaat over de portefeuilleverdeling. In mei waarschuwde de oppositie al dat wethouder Peters eigenlijk te veel taak op zijn bordje zou hebben. Nu is afgelopen dinsdag een motie voor overdracht, dus dat een deel van zijn portefeuille wordt overgedragen aan een andere wethouder. Die is afgewezen, maar nipt. Wordt er wel gekeken naar deze portefeuilleverdeling? Gaan jullie hier wel iets mee doen? Ja, dat heb ik ook gezegd in mijn reactie namens het college. Je hoort ook de discussie die zich voltrekt. En als je die discussie ook plaatst in de tekst van de motie, die weliswaar niet is aangenomen, dan moet je als college toch tot de conclusie komen, ja, dat signaal is zo duidelijk. We zouden doof zijn wanneer we er niets mee deden. Dus daarom heb ik ook gezegd, of u de motie nou aanneemt of niet, wij zullen er wel zeer welwillend mee omgaan. Dus daar mag je wel uit afleiden dat we als college dat signaal goed hebben gehoord en dat we daarover gaan nadenken. Maar ik heb erbij gezegd, het is allemaal niet zo eenvoudig als het lijkt. Want als je bij de een, dat wordt figuurzagen noem ik het dan maar. Als je bij de een iets weghaalt, dan moet je het evenwicht weer wat opzoeken. Want dan kan het zijn dat de ander dan weer met een combinatie van taken zit waar je weer iets aan moet doen. Dus we gaan er welwillend mee om. We hebben het signaal zeer goed gehoord. We zullen daar zo snel mogelijk ook over terug rapporteren. Maar het kan wel even nog wat grenscorrecties vergen. Dus die tijd moeten we ook even kunnen nemen. Ja, want er werd ook gezegd, er waren al gesprekken met wethouder Teunissen en de Schouwburg. Houdt dat in dat er al dit eigenlijk al bewerkstelligd werd? Nee. Wethouder Teunissen en wij hebben vooral gesproken met de horeca. In het kader van de parencommercieproblematiek, die ook heel terecht op de agenda is geplaatst. Van ja, hebben we hier niet een veel breder probleem te pakken? Daar zijn we het ook wel mee eens, dat we daar goed naar moeten kijken. En wethouder Teunissen en ik hebben op dat punt, vanuit de optiek van de parencommercievraagstukken, veel met de horeca overlegd. Vanmorgen hadden we dat overigens ook. Dus ja, de rol van wethouder Teunissen in dat traject moet u niet zien als een voorbode van. Dus ik sluit niks uit, maar dat heeft geen enkele samenhang. En wanneer kunnen we daar iets meer over wachten qua informatie? Laat ik zeggen, zo snel mogelijk. Oké, dank u wel. Graag gedaan. Dit was ook mijn laatste vraag en ik wil u bedanken voor uw antwoord. Dankjewel. En een goed weekend. Ja, hetzelfde. Tot zover dit PLMA-journaal. Deze uitzending wordt herhaald tot en met zaterdag 6 uur 's avonds. Om 7 uur is er een uitzending van Venray in Bedrijf aan tafel. Weer of geen weer, bij ons is het altijd vakantieweer. Aankomende nacht daalt de temperatuur tot zo'n 12 graden. Morgenochtend is het droog en bewolkt. In de middag komen er geleidelijk opklaringen met zonnige perioden en het wordt zo'n 20 graden.
Zondag wordt het warm en vrij zonnig met een temperatuur rond de 23 graden. Fijn weekend en tot maandag.